Welkom terug bij een nieuwe Rocket League 2v2 video. Nieuwe season is begonnen, dus we zijn weer unranked. Dus we moeten gewoon de team placement matches gaan doen. Laten we gewoon de eerste drie placement matches doen van de team placement matches. Dus als jullie even een duimpje omhoog willen abonneren, zou mij dat heel erg helpen. En dan gaan we gewoon naar de potjes. Eerste game. Laten we gewoon hopen dat we deze winnen. Nice, nice shot. Lekker. Goed begin, gewoon lekker aardig blijven. Dan kan het bijna niet fout gaan, toch? We zitten champion 1 divisie 3. Op een moment zie ik toevallig. Oké, fine. De ongemakkelijk tikken voor hem. Teammate wil die blijkbaar opvolgen. Teammate is een agressief committende speler. Moet te doen zijn om er gewoon op in te spelen. Moet ik er alleen gewoon een klein beetje rekening mee houden. Ik ga demo, heeft mijn teammate een vrije bal. Ik vind het fijn dat hij daar de boost had liggen. Teammate wordt gechallenged. Dit was zo niet nodig. Ik laat het voor mijn teammate. Hij... Oké. Fine. Nou ja, als ze blijft scoren heb ik er geen probleem mee. Alleen hij is dusdanig agressief dat ik wel echt merk dat ik vooral achter moet blijven staan voor de saves. Heeft hij hem nog? Ik denk dat hij niet. Wel. Blok. Dit is het tegenovergestelde van wat ik letterlijk eigenlijk net zei. Timmet heeft geen boost. Hij laat hem voor mij, maar tikt wel de bal naar de tegenstander. Oké, fine. Heb ik deze boost? Nee, deze boost spant niet. Oké, had ik beter kunnen spelen. Ik had denk ik misschien beter voor de demo kunnen gaan. All good, die heeft mijn teammate niet. Challenged hem niet eens. Zo challenged hij hem verder niet eens. Oké, dat is all good. Via de grond. Het is ook weer niet super top of zo. Wauw, oké, slechte jump. Moet een beetje veilig blijven staan. Bijzonder. Oh, wauw. Mijn teammate ging voor die. Oké, ik had hem daar... Ja, als mijn teammate had gewist dat ik dat ging doen, dan had hij waarschijnlijk niet gegaan. Wat ik deed was niet per se slecht, maar als ik wist dat mijn teammate daarvoor zou gaan op zo'n manier, dan had ik het ook niet gedaan. Waarom... Wat is de gedachte achter dat schot, zeg maar? Over eentje heen. Misschien kan ik bump op die andere. Hij is voor. Die kan die inschieten. Dat is jammer. Om eentje heen. Teammate gaat achter. Oké, die accepteer ik. Die is goed. Die moest inderdaad agressief. Deze hoeft helemaal niet agressief te doen. Want er is geen nood voor druk of zo. Tenminste, we worden niet onder druk gezet. Dat is meer wat ik daarmee bedoelde. Ja, agressief of overcommittend. Tenminste, een grote commit voor die actie. Ik wou hem wel doen, want het was een goede voorzet. Alleen, het was wel gewoon een grote commit. Ik mis de hele bal. Oké, force iets. Oké, force nog iets. Mijn teammate kan iets doen. Oké, fine. Ik wist niet zeker of hij hem daar wou hebben. Oké, ook goed. Ik ga wel gewoon even terug, helemaal. Ik vertrouw het niet. All good. Die wil mijn teammate ook weer als ik hem zo naartoe zie rijden. No, sorry. Wauw, wat slecht. Daar pakt ik zo geen controle. Fine. Om eentje heen. Ik dacht dat hij zou gaan challengen. Waarom challengen ze niet? Ik ben demoed. Ik had het heel erg aan kunnen zien komen. Wauw. Ik had het heel erg aan kunnen zien komen, die demo. Ik vind het zo bijzonder dat ze zo niet challengen. En dan nu opeens heel hard. Ik laat die gewoon gaan voor mijn teammate.
Oké, kan mijn teammate daar iets mee? Dolph. Oké, hij is terug. Ik speel hier gewoon heel veel tijd. Deze boer spant niet. Oké, dan kan ik mijn teammate iets laten forcen. My bad. Ik had daar eerder terug moeten zijn. Dat is on me. Ik had wel verwacht dat hij meer punten boven mij zou gaan staan. Aangezien hij zo agressief rijdt de hele tijd en ik moet wachten. Wauw, ik pak die boost voor de tegenstander. Of dat de tegenstander hem niet heeft, zeg maar. Kan hij daar nog wat leuks mee? He tried. Oké, dat is al goed. Ik word bumped. Fake force of fake daar iets. Jeetje. Ik kan mijn eigen acties niet goed. Nog iets. Wel weer demo'd. Ik dacht dat hij bij de teammate meer zat te kloten. Wauw, oké. Okay. Nou, gewoon een goede kick-off. That's all we need. A good kick-off. Open. Unfortunate. Niet turn alsjeblieft, dankjewel. Oh wow, niet voor, helaas. Ik hoor hem. Oh, het is niet mijn teammate. Oh wow, nou goede setup voor mijn teammate. Enigszins. En die is in ieder geval op target. Maakt hem in ieder geval ongemakkelijk. Kan ik op zich hem gewoon mee, is ook prima. Ik pak in ieder geval zijn boost af. Force hier iets, maak hem ongemakkelijk. Ik laat mijn teammate verder gaan. Nice. Ik moet uitkijken voor een demo. Great pass, geweldig. Ja, het was een beetje wennen om met deze teammate te spelen, maar het is gelukt. GG, eerste game een win. Tweede game tegen een Season 5 Grand Champion. Ben benieuwd. Wauw. Een blok erop nog. Nice. Please leave that. Why he didn't leave that boost for me? Ik moet wat meer terugspelen. Ik heb geen boost om eventueel. Wauw. Het feit dat ik daar in die positie terecht kwam was wel bijzonder. En vooral bijzonder ongemakkelijk. Wauw. Oké. Nou, shot. Dat zijn maar de dingen die je het best in deze rank kan zeggen. Want als je dat niet in deze rank zegt, kunnen ze nogal snel zagrijnig. Oh, wauw, oké, hij heeft hem nog. Kunnen ze nogal snel zagrijnig worden. En dat kan heel gauw je hele game verpesten. Oké, fair. Ik fake hem hier. Dat is fine. Ik laat mijn teammate. Die heeft een betere angle, dacht ik. Dan maar dat even. Ik dacht dat hij een betere angle daarvoor zou hebben. Ik speel heel agressief, besef ik me nu. Ik laat hem wel gewoon wat meer gaan. Nice, all good. No, wat? Mijn double jump deed het niet. Registreerde die hem niet? Hier, hij. Ik wou daar double jumpen. Maar. En daarna Ja, daarna deed ik het nog een keer, omdat hij hem niet pakte. Waardoor ik flipte. In plaats van. Gewoon die double jump die ik als eerste wou. Blok op hem, inderdaad. Die is voor op zijn minst. Die ga ik niet opvolgen. Tegenstander gaat er al voor op. Dat is al goed. Nog iets. Inderdaad, een blok erop. Nice. Al goed. Die ene slechte verpest. En nu goed gemaakt. Met dit. Nice. 2-1. Weer een puntje voor. Ah, die heb ik niet meer. Oh, wauw. Meteen met ging voor die boost. Terwijl die gewoon opvolgmogelijkheid heeft. Ik moet op iets gaan met de blok. Heeft hij nog iets? Heeft hij nog iets? Hij heeft nog iets. Zeker.
snel zo ver mogelijk uitschieten. Hij heeft hem nog. Oh, goed. Oké, force iets. Ik laat hem lekker gaan. Nice. Ja, daar gaat hij weer agressief op. Ik laat deze gaan zo. Hij gaat agressief. Die heeft mijn teammate. Inderdaad. Ah, ik heb... Oh, dit is slecht voor mij. Ja, sorry. Slecht voor mij. Daar had ik hem niet zoveel in positie hadden moeten laten. Ik denk ook omdat ik daar nog een keer voor de commit dreigde te gaan, dat hij daarom terugroteerde in goal. Oké, fair enough, mijn shot. Lekker teruggepakt. We pakken terug. We pakken heel veel terug. But we will take it. Dat is hoe het moet, hè. Om achter hem langs, laat me gaan. Jammer. Maar ik snap hem ergens ook wel. Oh. Ah, he tried. Maar ik had net de angle niet. Oké, al goed. Ja, hoog. Laat hem lekker zijn ding doen. Zo, die reed die geduldig ver. Een blok erop, die is open als hij... Ah, hij heeft geen boost. Ik dacht dat hij snel genoeg de snelheid eromheen kan krijgen. Dan had het op zich open geweest. Ah, oh, sorry. Oh, wauw, dit is nog meer open. Pinch erin. Hij saved hem nog. Dat is my bad. Die heeft hij nog wel. Jammer. Ik pak hier zijn boost af. Goeie save. Ik ga chasend. Chasend. Nice. Ik weet niet precies wat er gebeurde. But. Ja. Yeah. Kon... Eentje is geliefd? Wow. Oké. Open. GG. Ik wou nog sorry zeggen, maar. Hij is weg. I'll take it. Oké. Welke liefde als eerst? Oh, die eerste. Degene met puntjes. Op naar de volgende game in ieder geval. We zijn achter de schermen, kunnen we stiekem al zien. Zijn we al champion 1 divisie 4. Oh, wauw, goeie. Die zie je al in, toch? Ja, oké, nice shot. Dit is trouwens de derde en laatste game. Laten we gewoon hopen dat we deze ook winnen. Dan gaat het wat beter dan de once streak. Tenminste, de one streak gaat goed in de losses. Dat is niet waar, we blijven wel tussendoor winnen. Oké, fine. Dat is al goed. Die komt voor als het goed is. Oeh, close one. Nee, wat doe ik? Oh, wat slecht. Ah, die is ook richting target waarschijnlijk gelijk. Oh, die is zo in. Nice, I'll take it. Gaat het soepel deze drie potjes? Tenminste, het eerste potje ging niet heel soepel. Het eerste potje moest ik heel erg wennen aan de playstyle van dit teammate. But we got it at the end. Fake deze. Ik laat hier mijn teammate op gaan. Oh, die zat in een ongemakkelijk... Oh, sorry. Oké, ik heb een blok nog. Fake deze. Hij gaat gewoon. Mid, eventueel. Wordt gechallenged. Blijf via de grond. Goeie save. Ik dacht ik maak hem ongemakkelijk met nog een bounce. Maar dat werd hem niet. Door mijn slechte controle. Toch nog de demo ontweken. Noise, heeft hij nog iets? Die is gewoon hoog snel. Ik dacht heel even dat hij niet in was. Hij is in. Lekker. Bijna niet in. Echt bijna. 3-0.
Heeft hij hem nog een keer? Oh, ik dacht dat hij hem wou volgen. Ik laat hem ook gewoon gaan nu. Ik ga gewoon voor de achterboost. De switcheroo. No. Nog een touch. Die is open. Zie hem. Oeh. Ah, is hij in? Nope. Oh, goede save. Ik laat die boost van mijn teammate. Het is al goed. Hij komt nog iets. Hij dacht waarschijnlijk dat we heel erg echt onder druk stonden. Stonden we gelukkig niet, maar zo reed hij wel een beetje. Over eentje heen. Nou, is bijna weer uitgeschoten. Thank you. Deze games gaan lekker. Bro, wat kan. Ja, ik ben niet zo van het toxic zijn, maar. Ergens kwam. Oh, het was geen paas. Oké. Wat dat betreft. Oh, sorry. Dubbel tap. Easy dubbel. Ah, hij wordt onderschept. Volgens mij geven ze het allebei al een beetje op. En wij spelen het ook gewoon meer uit dan dat we echt nog full for goals aan het proberen zijn. No worries. Hij speelt het ook. Hij probeert het ook gewoon een beetje uit te spelen vooral. Ja, prima toch. Ah, waarom blijft hij hem nou afkijken? Dat is niet nodig. Tenzij hij aan het typen is, maar zo te zien is dat niet het geval. Ah, dit. Ik wou zeggen, als die in is, gaat dat niet heel veel goeds doen voor de sfeer in hun team. Great pass, laat ik het daar gewoon op houden. Laat ik dat ook maar gewoon zo snel mogelijk zeggen. Nice. Exact 100 km per uur. Exact. Maar als ze niet echt heel erg overtuigd verder willen spelen, waarom forfeiten ze dan niet gewoon? Wauw. Ik snap de acties niet helemaal. Voor mij mag hij blijven scoren. Als ze half gaan spelen, half niet gaan spelen. Oké, ik snap hem. Ik stond redelijk gebumpt. Dus de teammate werd bang. Ik denk wel dat hij beter achteraf kon laten zitten. Maar toch. No, sorry. Wauw. Okay, nice shot. De tegenstanders worden toxic tegen elkaar. Ah, hij skipt wel. Deze game is ook gewoon weer meer uitspelen dan. Echt gewoon goed spelen, zeg maar. Why? Zulke soort dingen snap ik niet. Ah, die gaat de tegenstander op kunnen vangen. Oh, sorry. Oh, wauw. Is de Brazil? No problem. Oh, ik denk. No problem. Great pass. En ze zijn eindelijk weg. GG, well played. We hebben hem. We hebben plus 16. Dat betekent dat we nog net geen champ 2 zouden zijn. Alle drie de games gewonnen. Goed begin van de season. Laten we gewoon hopen dat we de rest ook winnen. Mochten jullie de video leuk hebben gevonden, doe even een duimpje omhoog. Geef me even te abonneren, zou me heel erg helpen. En dan kan ik alleen maar zeggen, tot de volgende video. Later.